En dit is hem dan. Hij kan praten, rennen, douchen, vragen beantwoorden, zaken uitlezen en ook zelfs dingen leren. De band vinden het prachtig. Omdat hij heel veel dingen kan. En hij, zoals lopen, pak mijn hand, kung fu, dansen en dat soort dingen. Cool, want dan kan je het zelf programmeren en dan kan je zelf al je dingen leren. En dat vind ik wel heel leuk en dat doe je net elke dag. De robot is maakt door Philips en bedrijven van het innovatiecluster Drachten. Dat is een groep van gearwerkende high-tech bedrijven. Zij binnen uitzoeken van het nut van de robot op school. Technologische ontwikkeling gaat in rap tempo in de wereld om ons heen. Steeds meer beroepen worden digitaliseerd. En dat betekent dat er gewoon meer die worden met programmeren, creativiteit daarin. En dus proberen we op deze manier te stimuleren in een heel betiid stadium. De robot is ontnota vooral inzet voor demonstraties in de high-tech wereld. Het wie deputaire Sander de Rauwe die op het idee kwam om ze op school te introduceren. Hier verliezen we op visite in Drachten bij Philips. Toen zeg ik deze robot. Deze robot ging altijd naar de beurs en zat daar. En ik dacht maar één ding, deze robot die jet op de basisscholen terecht. Dus together met het innovatiecluster hebben we zijn, deze robot willen we op alle Friese basisscholen ha. En goed, beginnen we ermee. Het is de bedoeling dat het robotlesprogramma uiteindelijk in heel Nederland uitrollen wordt.